de nieuwe Chicks videoclip van ons doet. Zo fantastisch! Het is mijn jongste dochter, Yara. Ik ben een echte Chicksie. Samen met mijn beste vriendin, Sophie. We hebben matching outfits. Ik ben er eigenlijk een beetje klaar met. De nieuwe Chicks video is net uit. Het is fantastisch! Die rukskus die zien het kort. Ik vind het gewoon niet meer leuk. Dit is zo vreemd. Ik snap niet wat er aan de hand is. Sophie is altijd degene met de coolste moves. Ik wil er gewoon bij horen. Ja, dat snap ik. Wat als we naar de Chicks luisteren en het gewoon nemen zingen? Dat is wel een goed idee. Vriendschap, jij heeft meer dan dezelfde muzieksmaak. In de stad wil ik zijn, ja hier vind ik het fijn, ga je mee? Ik heb zoveel honger. Maar door de stomme ziekte moet ik niks eten. Dat snap ik. Maar ja, wat duist eraan? Ja, de kind er niks aan doen, maar dat is alsnog super vervelend. Natuurlijk is het vervelend. Als Yara met één ding gaat het, dan zijn het snacks. Ik moet nu echt op mijn eten gaan letten. En dat is super moeilijk als ze altijd van die lekkere dingen ruikt. Goed, wat duist eraan? Ja, niks. Het kind is er weinig aan doen. Vandaag zit het weer tegen, het is niet iedere dag. Hups in het Fiat met het gespooi en het gejaagd. Zo ze het niet zitten, dan ben ik te dichtbij. Ik zal er voor dich zijn, ben altijd erbij. Ik kijk een reisbureau. Wat is een reisbureau? Yara, serieus? Door kind ze vakanties boeken. Echt? Ja, echt. Oh, de waterval. Ik wil daar naartoe. Waterval? Ja, daar moeten we samen naartoe. Ik wil even lekker op het strand liggen in de zon. Op het strand, in de zon. Ja, een vakantie is toch veel te rusten? Maar er kunnen toch ook mooie gebieden zijn. Mooie watervallen en gebergtes en alles van de natuur. Dat wil ze toch? Nee. Een perfecte vakantie ziet eruit als je zo'n heel mooi resort hebt met 5 sterren. Zoals ze zo op het balkon gaat staan. Dat ze zo lekker over het strand heen kunt kijken, de felle zon op zich. Heerlijk. En dan natuurlijk geserveerd werden door knappe obers. Knappe obers, wat heb ik aan knappe obers? Ik wil watervallen zien. Ik wil lekker over een hangbrug lopen. En dan zo mooi in de diepte kijken, dat wil ze toch? Nou, als toen daar onder in de diepte gaat kijken, dan ga ik wel met mijn zonnebedje daar lekker liggen. Dan kijk ik wel hoe toen daar in dat refrein staat. Oké, is goed. Oké. Ja. Maar moeten we wel echt een keer doen? Ik heb een keer over een glazen vloer gelopen en dan keek ze zo het ravijn in. Superleuk. Yara is echt van bergen beklimmen en lopen in ravijnen, echt allemaal van zo'n avontuurdingen. Ik bedoel, het is toch gewoon om lekker te gaan liggen op het strand of zo, lekker rust. Niet al die wandeltochten en zo, maar goed, ieder zijn ding. Ik snap niet waarom dat iedereen alleen maar naar zon en strand wil. Ik wil de natuur zien, bergen zien. Ik wil over een hangbrug lopen. En dat ze naar beneden kijkt en dat hij een hert in die nek zit. Dat is toch fantastisch? We zijn wel nog gaat jong om alleen op de vakantie te gaan, hè? Dat hebben ze wel gelijk in. Maar We zijn pas 15. klopt. Dat is ook zo. Maar zodra we weer 18 zijn, pakken we weer het vliegtuig naar het strand. Nee, we gaan naar de bergen. Weet je, als we lekker die bergen gaan beklimmen, ga ik wel lekker op het strand liggen en dan zien we ons in de avond weer of zo. Oké, is goed. Prima. Hey, zullen we eens naar binnen lopen? Ja, is goed. Hi. Sophie wil alleen maar naar de winkel. En ik snap het niet, want we hebben er nog nooit het gekocht. Ik snap niet waarom je er alleen maar naartoe wilt. Ja, ik vind een leuke kleiwinkel, maar misschien wou ik daar gewoon liever in mijn zien. Hi. Wat zit je met die kop? Die chicks?
Oh my god. Dit is trouwens echt een perfect chicksjasje. Ja, Jara merkt toch nooit gaat. Ik zie een leuke jong staan. Eindelijk iemand wat ik echt leuk vind. En dan ga je dit naar chicksjasjes kijken. Oh Dat is my wel een mooie god. staan met het t-shirt. Ja. Hallo. Die gedachte bij chicks. Ja. Oh my god. Dit is volgens mij precies die mat. Weet ze het nummer nog? 3440, dat is die boxmod. En 77B, dat is die BH-mod. Dat zijn die maten. Dat is die mat. Ja, dat is jij goed. Wieso? Iedereen kan de geuren. Dat is iets tussen ons. Oké. Waarom duidt dit nu? Waarom nu op dit moment? Oh. Nou, ik heb een liedje gemaakt voor Sophie, omdat het altijd zijn maten vergeet. En dan kunnen we het gebroken die het shoppen. Het duidt alsof het niks is, maar als het niet zo doorgedramd had, dan was de ongemakkelijke situatie nooit gebeurd. 77B. Ja, het houdt mee. En ik snap niet waarom dat Sophie zo geïrriteerd raakt. Het neemt het leven veel te serieus. Weet ze nog de keer dat ze in de wijsbekant speelde op shot, terwijl dat ze dacht dat ze nog in een ander lokaal leeft? Het is Als zo toen het grappig. niet zo had aangedrongen, was dat nooit gebeurd. Oké, sorry hoor. Ligt het allemaal? Kan je zelf beneden? Ja, nee, misschien... Sophie zoekt de nieuwe box. Ik kost gewoon geen woord opbrengen. Ik stond nog echt weer zo'n idioot te stotteren. Dat was echt mijn kans geweest. Ja, ik snap niet waarom dat Sophie zich zo druk maakt. Ik probeer hem toch ook maar gewoon te helpen. En toen ging het weer. Ik dacht dat het niet meer erger kost worden. Wat zijn die motor alweer? 3440. En nummer weer 3440. Dat zijn die motor. Ja. Is goed. Zo uit zo dramatisch. Ik snap niet waarom dat het zo moeilijk aan het doen is. Wat? Nu weet je waarom dat het altijd naar de kleierzaak gaat. Hij knipoogde naar mij, maar door al die gênante momenten durf ik niet meer terug te kijken. Oh, kroketje of frikandel? Een kroketje. Hé, kijk die man. Mam, wat is toen nu? Ja, gewoon... Hij heeft er zin in. Dat, ja, sorry. Maar gewoon ook af en toe heb ik er gewoon zin in. Toen ben ze een kroket aan het eten, terwijl dat ze donders goed wist dat ik het niet mocht. Ja, dat weet ik ook wel, maar ja, ik ga er gewoon zo'n zin in. Gewoon even lekker kroketje. Soms heb je er gewoon even zin in. Ja, ik heb er ook zin in. Ja, ik weet dat het niet zo slim wordt. Maar ja, die kroket die zag er zo lekker uit. Het is ook maar één keer, hè. Ja, dat ik dan net toevallig Jara tegen moet komen. Dat is gewoon niet zo hangig. Ja hoor, dat is weer mijn man. Gewoon een kroket naar binnen duwen, alsof het de normaalste zaak van de wereld is. Terwijl dat het weet dat ik het niet mocht. Nee, dat mocht door zijn ziekte helaas op dit moment alleen maar drinkvoeding via zijn zonde. Maar ja, ik niet. En soms moest ze dan toch ook gewoon even zichzelf een beetje verwennen. Dat hebben we toch afgesproken? Dus zou ze vandaag geen kroket eten. Ja, en ik weet dat we dat hadden afgesproken, maar ja, ik kost me even niet in. Sorry, maar ik kan nog wel met de auto met terug naar me dadelijk. Als je nu nog even een half uur gaat shoppen, ja, als je dat dan zit, dan breng ik dicht toe, kan stoel met een hoes, dan zijn we er toch? Toch? Ga maar lekker shoppen. Ja, is goed. Doei mam. Dag. En ja, het is gewoon alleen heel erg jammer dat Jara mij net op dat moment betrapte. Dat wordt een beetje jammer. Ik heb er geen problemen mee als mensen zichzelf zijn. Maar mijn man, die maakt alles gênant. Wim stopt er nu een kroket in zijn jaszak. Ja, ik heb Jara altijd gezegd dat het zich nergens voor hoeft te schamen. Maar ja, schaamte is soms ook gewoon een goed ding. Want daardoor kan ze zelf een beetje realiseren wat wel en niet goed is. En dat ze soms dingen niet moest doen.
Zo is dus gewoon in de stad, waar die dochter ook is, een kroket stiekem kopen en dan lekker op gaan liggen snoepen. Ja, doe ja. Het is zo grappig om te zien dat Jara zich nergens voor schaamt. Behalve als het om mijn mam gaat. Die man met de kroket. Zo hoe die probeerde te verbergen. Ha, heel grappig. Ja, oké. Misschien overdreef ik wel een beetje. Maar het blijft nog steeds gênant als die man gaat duiden waar ik bij sta. Oh my god! Wat? De chicks komen naar de stad! Nee, te mijn ze. Ja! Het Tropicana Cake! Dit is het. Dit is waar ik zo lang op heb gewacht. Dit is een droom die uitkomt. De chicks komen gewoon naar onze stad. Wie fantastisch! Niet ja! Oh, kijk, de Tropicana! Tropicana dans Pestana. Binnenkort in de Tropicana. De Chicks. Tropicana. Let's go! Voor het eerst zijn ze in de stad. Londen, Paris en Vienna. Live in de Tropicana. Dat mag je niet missen. Koop je tickets op tropicanatickets.nl. De Chicks. Live in de Tropicana. Be there.